Goedemorgen. Leuk dat je weer een video aan hebt geklikt op mijn kanaal. We gaan het hebben over de dingen die ik in november heb geprobeerd. Het is best wel iets, maar nou ja, we komen er wel doorheen. Als eerste had ik de Miracle Pure concealer van Max Factor. Ik had de foundation hier al van hoor. En deze is dan nieuw. Maar fijn. Ik vind het een fijne concealer. Ik heb ook niet heel erg full coverage wensen en zo. En als het er maar niet cakey en dik en uitziet. En zeg maar de structuur benadrukt. En dat doet hij niet. Ik doe even zo mijn spiegel anders, want anders blijf ik daarin kijken. Dus die is fijn. Dat is echt een... ja. Verder hadden we... De Huda. De Glowish. De blush. Absolute aanrader. De bronzer. Absolute aanrader. Dit zijn allemaal, zeg maar, dikke achten voor mij. De poeder, absolute aanrader. Wat had ik nog meer? De jelly primer. Ja, het is een jelly primer. Moet je hem per se hebben als je al andere jelly primers hebt? Nee, dat denk ik niet. Maar ja, ik ga hem nu natuurlijk wel opmaken, want ik heb hem nu helemaal. Ja, die had ik ook. Dan had ik de Huda Matte Liquid Lipstick. In de kleur Wifey. Geweldig. Ik vind hem geweldig. En tot slot denk ik van Huda had ik de Luminous Matte Foundation. Die helemaal niet Luminous Matte is. Die is gewoon mat. Dit is een te lichte kleur voor mij. Vanille. Maar ik had ook de Glowish. Dit is haar aan mijn lip. De Glowish. En samen is het oké. Okay. Los oké. Okay. Die? Nee. Deze is zo dik en vast. Dat ik het ook gewoon niet uitzien moet krijgen. En op mijn droge oudere huid. Ziet het er echt heel naar uit. Dus in combinatie met iets glanzends. Misschien dat dit het wel goed doet trouwens. Zit ik nu te denken. Als ik de 11... Of de Charlotte Tilbury Halo Glow. Nee, dat heet geen Halo Glow. Heet dit Halo Glow? Ja, dat heet een Halo Glow. Eronder zou ik doen. Dat kan ik nog wel eens proberen. Maar nou, over het algemeen is dit iets te voor mij. Oh, sorry. Het is vroeg. Deze wel. Deze is echt heel fijn. Dan had ik nog de NYX Powder Puff Lipstift. Dat is dan... Met zo'n pufje. Ja. Leuk, maar... Nou. Niet dat je nou echt denkt... Woehoe. Later in de maand... nee, dit is nog allemaal van december. Dat was het al. Dat was het al. Heb ik alleen de Huda geprobeerd en een paar en twee losse dingen? Ja. Oh. Oké. Oké. Dat was het al. Deze maand doen we Dior. Dit is een full face of Dior. Behalve de wenkbrauwen. Ja, Huda. Ja. De Glowish lijn... is ook de iets minder, zeg maar, full coverage lijn van Huda. De meer naturel lijn. Die is me echt wel goed bevallen. De Luminous Matte Foundation. Ja, ik begrijp het woord Luminous Matte hoor. Maar dat is het niet. Het is niet bij mij. Dus dat doen we de volgende keer niet meer. Nou, dat was de update
eigenlijk dan voor november. Het is niet zo heel veel. Nee. Maar ja, dat kan ook een keer gebeuren. Als ik weinig nieuwe dingen probeer. Soms probeer je gewoon een beetje wat je al hebt. Dat moet ook kunnen. Nou, leuk dat je weer gekeken hebt. Een tijd aan besteed hebt om dit mijn mening over te horen. En dan zie ik je graag bij de volgende keer. Doei!